met concert. Ja, de tweede jeugdmuze dat ook wel is. Dus dan gewoon we. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hier voor de piep, hier voor de piep, hier voor de piep. Zeg maar, ik heb nog een ander uitgelegd, want ik wil nog een muzikaal oefenstapje maken. Dus nee, in het Limburgs, mijn excuses. Maar ik heb nog wel even te springen. Kent het beetje iedereen is van de wereld van de scene? Weet je een beetje dit nummer? Nou, dan is deze voor die verloren. Ik zou zeggen, start er maar in. Dan mocht je met die zo'n witte dansen in die zaal. Helemaal aan dit. Ja, zie je. En een beetje springen omhoog, hè? En dan wordt er vaak springen komen eerst, maar ik. Cool.